Stanley Rensch, de Surinaamse mensenrechtenactivist, is op 84-jarige leeftijd overleden. Geboren in 1940 in Gansé, Brokopondo, liet hij een diepe impact achter door zijn inzet voor mensenrechten en onderwijs. Na zijn studie pedagogiek in Utrecht keerde hij terug naar Suriname, waar hij onder andere een lagere school oprichtte in het dorp Daan. Rensch werd een belangrijk voorvechter van mensenrechten na de moorden in Moyowana in 1986. Hij richtte het bureau Moyowana 86 op en pleitte voor gerechtigheid, waaronder de veroordeling van de Surinaamse regering door het Inter-Amerikaanse Hof voor de mensenrechten schendingen. Ondanks bedreigingen en een moordaanslag bleef hij zich inzetten voor rechtvaardigheid. Na zijn werk op het gebied van mensenrechten was Rensch ook actief in duurzame ontwikkeling, met projecten zoals het Danpati Eco Lodge. Zijn nalatenschap van moed en doorzettingsvermogen zal altijd herinnerd worden. De crematie vindt plaats op woensdag 13 november in het crematorium Gerardina aan de Dr. Sofie Redmondstraat.